sinds de jaarwisseling is meneer toen begonnen met allemaal chatgeluiden. Tot 4 uur. Dat hoor je, dat 4 uur, 5 uur s'nachts. Als hij een berichtje binnenkrijgt, of als hij er een verstuurt? Ja. Iedere nacht opnieuw, 4:30 was piep, piep, prr, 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 piep, piep. En mijn dochter die werd er helemaal horendol van. Die kregen slapeloze nachten van, die kregen concentratiestoornissen van op school. Omdat de buurman chatberichten met ons wil delen. Maar jullie dochter gaat dus ook gebukt onder de terreur van de buurman? Die gaat er onderdoor, ja. En had de kinderen eronder gaan lijden. Dat doet heel veel. Ja, wat doet dat met jou? Val. Dat je niet eens normaal je eigen dat je kind niet een veilige haven kan geven. Dat begrijp ik. Ze is zelfs op de dokter geweest om aan de antidepressiva te gaan. Om haar slaap te krijgen. Echt waar? Ja. Maar als dat gaat gebeuren, dan wordt het heel gevaarlijk. Hoe bedoel je dat? Kom aan je kinderen. Kom aan je kinderen en dan moet je wel 10 keer nadenken. Vlieg ik hem niet aan? Ik moet me heel erg inhouden. Want je zou toch naar buiten toe gaan en geef iemand een paar rampen van heb ik jou daar? Waar ga je dan heen? Ja, is het zover al? Ja, zover is dat. En wat gebeurt er? Jij weet dat waarschijnlijk als hij ontploft. In het minste geval vertelt hij het niet na. Zo erg? Ja. Ik heb vaak genoeg in het hok gestaan om de buil van de wand te krijgen. En dan maar 6 jaar weg. Dan maar 6 jaar erbij is in.